Wat kunnen wij als Nederlandse christenen leren van de Ramadan? Welkom bij Uitgelicht. Vanavond start de Ramadan, de islamitische vastenmaand. Zometeen spreken we erover met Marco Vos van Stichting Gaven over wat deze maand betekent voor christenen in moslimlanden en wat wij als Nederlandse christenen hiervan kunnen leren. Maar eerst de formatie. Vandaag zijn opnieuw de fractievoorzitters bij informateur Schippers langsgegaan om te kijken of er nog mogelijkheden zijn om de ontstane impasse te doorbreken. Aan de telefoon commentator Frank Bosman. Goedenavond, meneer Bosman. Ja, goedenavond. Kan Schippers hier nog wel uitkomen? Nou, ik denk dat het heel moeilijk wordt, omdat het op dit moment lijkt op een herhaling van zetten. Er worden steeds dezelfde partijen worden opnieuw en opnieuw gevraagd om aan de onderhandelingstafel plaats te nemen. Voornamelijk de druk op ChristenUnie en D66 wordt flink opgevoerd, onder andere door de premier ook, premier Rutte, die daar druk mee bezig geweest is. En je ziet eigenlijk dat ze er niet echt uitkomen. En het is een beetje breken of barsten op dit moment. En dat is een hele ingewikkelde situatie. De term impasse komt inderdaad vaak voorbij. En ja, wat we hier misschien toch wel langzamerhand gaan missen, is dat we geen neutrale persoon meer over hebben die zo'n formatie kan leiden. Iedereen die in dat formatieproces zit, de informateur, maar ook Rutte, hebben allemaal hun eigen partijbelang in het oog te houden en staan niet boven de partijen. Ja, want in het verleden was inderdaad de koningin als onafhankelijk persoon daarbij betrokken. En u zegt dus eigenlijk dat wel mist, zo'n persoon. Ja, ik ben zelf een republikein, dus ik heb zelf niet zoveel op met de monarchie. Maar wat ik wel constateer, is dat we een figuur missen die vanuit zijn functie boven de partijen staat. Of dat een gekozen president is, of dat het gaat om een monarch. Dat maakt me dan in dit geval even niet uit. Maar we missen duidelijk iemand die boven alle partijen staat, waarvan alle partijen ook overtuigd zijn dat hij zelf geen politieke agenda heeft. En die ook achter gesloten deuren wat tegen elkaar kan slaan als dat zo nodig is. En we weten dat koningin Beatrix, weten we uit de verhalen van de oud-premiers, altijd erg veel overwicht had als het in formatiezaken aankwam. Maar ja, dat hebben we hebben met elkaar besloten dat de Tweede Kamer voortaan het voortouw voor de formatie neemt. En ja, ik moet heel eerlijk zeggen dat ik als republikein een paar keer terugverlangd heb naar de goede oude tijd dat onze vorst zich ermee bemoeide. Ja, verwacht u dan ook dat de politiek de koningin toch binnenkort om hulp gaat vragen? Ik sluit het niet uit. Kijk, als D66 en de ChristenUnie er ondanks alle druk niet uitkomen en Schippers moet weer terug naar de Tweede Kamer, dan groeit de vraag naar een onpartijdig figuur om de onderhandelingen te leiden. En wie komt er dan meer in aanspraak dan Willem-Alexander? Ja. Wilders opperde vanmorgen om 3 informateurs van de grootste partijen aan te stellen. Ja. Is dat een oplossing voor deze impasse, denkt u? Nou, nee, ik denk het niet. Kijk, Wilders heeft natuurlijk een eigen agenda. Die wil zelf natuurlijk heel graag uitgenodigd worden aan de onderhandelingstafel. Omdat hij vindt dat hij als tweede grootste partij van Nederland mee mag doen in de formatie en ook een regering mag gaan vormen. Dus vanuit zijn standpunt snap ik dat wel. Maar ik ben bang op het moment dat je meerdere kapiteins op dat schip gaat zetten, en dat ga je dan feitelijk doen, dat de chaos eigenlijk alleen maar groter wordt. Want die 3 informateurs, die moeten dan ook weer met elkaar constant op de tafel zitten om met elkaar de zaken door te spreken. Ik geloof niet dat dat een vruchtbare optie is. Ja, want als Wilders aan die onderhandelingstafel zou komen, die verschillen tussen de VVD, Rutte heeft natuurlijk gezegd, we gaan echt niet regeren met Wilders. Denkt u dat zo'n verschil dan op te lossen is, als het al zou gebeuren? Nou, ik sluit helemaal niet uit dat, kijk, Nederland is een coalitieland. En ondanks dat we daar heel erg op mopperen, vind ik het eigenlijk een heel fijn systeem. We zien wat er in Amerika fout kan gaan als je maar 2 partijen hebt. Dus ik ben voor een meer partijenstel, ik ben voor coalitievorming. En je moet eigenlijk nooit iets uitsluiten. Dus hoewel ik zelf een afkeer heb voor alles waar de PVV voor staat, denk ik dat we er uiteindelijk niet aan gaan ontkomen om een keer met hen te gaan praten. Ik hoop niet dat dat een regering gaat worden, uiteraard. Of dat ze regeringsverantwoordelijkheid gaan krijgen. Maar een partij van tevoren uitsluiten met formatieonderhandelingen vind ik politiek gezien onverstandig. Wat zijn uw verwachtingen voor de komende periode? Dat is heel moeilijk. Hè? Alle commentatoren die hebben hun glazen bol opgepoetst. En daar sta ik nu ook heftig in te kijken in de hoop dat ik er iets in zie. Er zijn 2 mogelijkheden. Of D66 buigt onder de druk en gaat toch met de ChristenUnie aan de onderhandelingstafel zitten. Of er zal een figuur moeten worden aangezocht die buiten het politieke circus staat.
om de onderhandelingen verder te gaan zetten. We gaan het afwachten. Dank voor uw toelichting, Frank Bosman. Vanavond begint de Ramadan. Gedurende een maand zijn moslims over de hele wereld aan het vasten. Bij ons in de studio Marco Vos van Stichting Gaven. Een organisatie die opkomt voor vluchtelingen in Nederland. En zodoende ook vaak in contact is met moslims. Goedenavond, meneer Vos. Ja, de islamitische vaste maand, we kennen het allemaal als de Ramadan. Wat betekent dat concreet? Wat is de concrete betekenis erachter? Ja, de kalender van het Midden-Oosten is zeg maar een maankalender. Dus de negende maand heet de maand Ramadan. En in de islam is dus die maand uitgekozen tot een vaste maand. En dat is een van de belangrijkste pijlers van de islam. En dat verbindt moslims wereldwijd ook heel sterk aan elkaar. Wat doen moslims tijdens zo'n Ramadan? Hoe ziet dat eruit? Nou ja, als je natuurlijk in een moslimland woont, is het eigenlijk een hele feestelijke maand. Het is natuurlijk heel lastig dat je vanaf zonsopgang niet eet tot zonsondergang. Geen eten, geen drinken, geen sigaretten en ook geen seks. Dus alle genot wordt zeg maar, of alles wat het lichaam streelt, wordt ontnomen. Maar het punt is, in de nacht of in de avond is het eigenlijk feest. Want dan is het een heel erg familiegebeuren en vriendengebeuren. En wordt er ook heel veel feest gevierd in feite. Ja, want 's avonds wordt er wel gegeten. Vaak is dat ook een kritiekpunt. Waarom is dat? Waarom mogen ze dan 's avonds wel eten? Nou ja, in de islam wordt vasten dus omschreven als niet eten en niet drinken van zonsopgang tot zonsondergang. En dat doen ze een maand lang. Dus ja, het is een omschrijving van vasten. Het is natuurlijk een vorm van vasten. Terwijl wij misschien denken, ja, ben je dan echt aan het vasten? Maar goed, zo is het ontstaan en dat is vasten binnen de islam. Hoe belangrijk is die Ramadan voor moslims? Ja, dan merk je dat het cultureel heel belangrijk is. Maar ook religieus, zeg maar. Ook wat het als gelovige moslim is het een van de belangrijkste dingen. Dus het gebed, hè, 5 keer daags bidden is belangrijk. Maar daar wordt nog wel eens heel losjes mee omgegaan. Terwijl de maand Ramadan, het vasten, is wel iets wat iedereen doet. En ik las vanmorgen nog weer even dat ook wel moslimgeleerden zeggen, ja, 1 dag niet gevast tijdens de Ramadan is gewoon heel erg. Is eigenlijk onvergeeflijk. Dus ook religieus zit er wel een behoorlijk zware lading op. Dat het ook wel moet. Ja, dus er niet aan meedoen is eigenlijk geen optie. Nee, en kinderen zijn natuurlijk buitengesloten, zwangere vrouwen. En als vrouwen ongesteld zijn. En ouderen, en zieken. Dus het is echt wel voorgenen die het dan kunnen, zeg maar. Maar daarmee is niet meedoen geen optie. Nee, ja, klopt. U heeft natuurlijk veel contact met moslims hier in Nederland. Eerst maar even naar de moslimlanden zelf. Hoe wordt die Ramadan daar beleefd? Ja, wat ik net zei, daar is het echt wel een heel groots gebeuren. Maar is het in feite ook wel vrij makkelijk. Ik bedoel, de hele samenleving is gericht op de Ramadan. Dus al voordat de Ramadan begint, zie je daarna uit zoals wij naar de zomervakantie uitzien. En het leven gaat op een lager tempo. Je werkt 's ochtends en 's middags ga je verder naar huis. Ga je lekker rusten en zijn de vrouwen weer bezig de maaltijden klaar te maken. Dus alles is erop gericht. Maar tegelijk soms ook veel landen heel streng. Als je buiten op straat zul je dus niet gezien mogen worden met een sigaret of met eten. En op school, als je op school zit, dan wordt niet gegeten. Dus het is heel strikt en iedereen doet mee. Het is gewoon de norm, zeg maar. Ja, en als we dan naar Nederland kijken, hoe wordt dat hier in Nederland beleefd? Hoe is dat om hier in Nederland mee te doen naar die Ramadan? Nou, in Nederland zie je natuurlijk een aantal dingen waardoor het veel lastiger is. Ik bedoel, het is hier niet gewoon in de samenleving, dus je moet het veel meer vanuit je eigen principe gaan doen. Zeker nu, de maand juni, is natuurlijk een hele moeilijke maand voor de Ramadan. Want 's ochtends om 5:30 is nu het eerste gebed en 's avonds om 11:00 is het laatste gebed en daartussen dus geen eten en drinken. Dus ook veel langer dan het Midden-Oosten waar het van 6 tot 6 is. Maar goed, je ziet mensen worstelen. De meesten zullen zeggen, ja, natuurlijk, dit hoort erbij. Ik heb het altijd gedaan, dus ik doe het hier ook. Tegelijk zijn er ook wel wat hier gaan natuurlijk nadenken. Wil ik dit eigenlijk wel? Zeker omdat de druk wegvalt. Ja, is er dan ook een verschil in de sfeer te zien in de AZC's buiten de Ramadan en tijdens de Ramadan? Hoe is die sfeer? Hoe zou u dat omschrijven? Ja, we hebben wel gemerkt, zeg maar, dat je normaal is. AZC is altijd wel een spannende plek waar heel veel religies samenwonen. Tijdens de Ramadan wordt dat wat scherper. Een keuken, zeg maar, is iets waar iedereen normaal de hele dag door samen kookt. Tijdens de Ramadan is die eigenlijk wel gesloten. En als je als christen dan wilt koken, moet je al vrij stevig in de schoenen staan om dat te doen. Omdat toch de druk van daar is vaak toch wel een moslimmeerderheid, dan zegt, ja, maar wij hebben nu Ramadan. Nou, en dat geeft, zeg maar, wel wat meer spanning als anders. Ja, die worden daar wel op aangekeken dus. Ja, je moet dus gewoon heel duidelijk zeggen, ik ben een christen, dus de regels gelden voor mij niet. Want dat geloven moslims ook wel. Maar als je dus daardoor geïntimideerd voelt, dan voelt het toch wat spannender als anders. Ja, maar hoe gaan christenen daar in bijvoorbeeld AZC's mee om? Nou ja, heel wisselend. Er zullen er heel veel zijn die zijn natuurlijk ook gewend vanuit hun thuisland je wel aanpassen. Ik bedoel, je mag daar op straat niet eten. Dus ze zullen nu ook op hun kamer gaan eten en niet de keuken gebruiken. Dus dat zijn wel lastige dingen als je daar zit.
je wil geen aanstoot geven aan de meerderheid in zo'n AZC. Ja, u zei net al iets over dat het in Nederland doe je het natuurlijk niet echt meer samen. Omdat je natuurlijk verdeeld bent over verschillende AZC's. Is het dan ook te zien dat moslims eerder afhaken? Of doen ze juist even streng of strenger misschien wel mee aan die ramadan? Ja, beide. De meeste die ik spreek, dat zijn meestal jonge mannen. Die zie je toch wel redelijk flexibel omgaan met de ramadan. En dat deden ze ook in het thuisland, denk ik wel. Want het is natuurlijk heel streng. Maar ook daar zie je soms wel dat mensen natuurlijk, ja, als je met verslaafd bent aan sigaretten, dan is dat best moeilijk om niet te roken bijvoorbeeld. Dus ga je naar de wc en rook je stiekem. Dat soort dingen gebeuren wel. En ik heb ook wel ontmoet die zeggen, ja, maar ik doe het niet meer. Want volgens mij is God niet zo. Zal God mij niet. En natuurlijk, het godsbeeld wijzigt ook wel als je vanuit een land in Nederland komt. En je kunt hier vrij gaan denken, wie is God en hoe is God? Maar worden ook deze moslims dan met de nek aangekeken als ze ervoor kiezen om daar wat minder mee om te gaan? Ik had een Afghaanse jongen ook hier in Apeldoorn. En op een bepaald moment zei hij, ik ben ermee gestopt. Maar niemand weet dat. Dus ze zullen naar hun mede-moslims, is het toch zo belangrijk, zullen ze niet makkelijk toegeven dat ze ermee stoppen, zeg maar. Het is natuurlijk die ramadan is een belangrijk onderdeel van de religie van moslims. Is het te zien dat ze dan ook meer nadenken over hun geloof? Zijn ze daar meer mee bezig tijdens de ramadan? Ja, daarom is het heel mooi dat we erover spreken, zeg maar. Want uiteindelijk zie je wel een spirituele openheid tijdens de ramadan. En je kunt natuurlijk van de ramadan vinden wat je wilt. Maar tegelijk zie je wel dat mensen oprecht zijn in het zoeken naar God en ook oprecht zijn in het vasten. Niet allemaal, maar een groot deel zegt, ik wil dit doen omdat God het van me vraagt. Dus ik onderwerp mij daarmee aan God. En het is natuurlijk niet alleen eten. Formeel is het ook zo dat de tijd wordt ingevuld met bidden en met Koran lezen. Nou, sommigen zullen dat doen, heel veel niet. Maar dat is wel het idee van de ramadan. Dus als je serieus moslim bent, dan is de maand ramadan ook echt een tijd van een soort reiniging. En in het reinen komen met God, zeg maar. Dus die struggle over wie ben je tegenover God is dan sterk. En we zien dus ook dat God zich meer in openbaart tijdens de ramadan dan moslims. Door dromen en visioenen bijvoorbeeld. Maar is dat dan, zien zij dat dan als de christelijke God of zien ze dat als Allah? Hoe beleven zij dat? Nee, in eerste instantie zal iemand natuurlijk gewoon zeggen, ik geloof in God. Dus ik krijg nu een visioen. En vaak is dat wel een blinkend gestalte bijvoorbeeld. En die herkennen ze toch als Jezus. Isaac kent een moslim. Dus ergens is er wel in dat soort dromen een link met het christelijk geloof. Terwijl het vaak heel, heel weinig nog is. En is het natuurlijk een begin van een weg om te gaan zoeken naar wie is God en wie is Jezus. Ziet u dat dan ook veel, dat moslims in die ramadan meer openstaan voor bekering tot het christendom bijvoorbeeld? Nou, als je dus wereldwijd ook getuigenissen hoort, zie je wel dat de ramadan zeg maar een bepalend kan zijn. En ik moet zeggen, ik had zelf in de voorbereiding, moest ik denken aan Cornelius, dat zie je in Handelingen 10. En dat is ook een man, zeg maar, die is geen Jood. En dan staat hier, er was een vroom mens die met heel zijn huis God vreesde, veel liefde gaf aan het volk gaf en voortdurend tot God bad. Nou, ik vind het zelf een hele mooie tekst, zeg maar. Dat was natuurlijk wel, dat had ik wat dichter bij bij het Joodse geloof. Maar aan de andere kant geloof ik dat moslims als ze oprecht God zoeken. Als je het verhaal verder leest, dan komt een engel bij Cornelius. Die zegt, Cornelius, ik heb gezien dat je heel oprecht bidt. En dat je heel oprecht ook goed doet. En dan zie je dus wel dat God dat gebruikt. Zeg maar Petrus zegt later in het verhaal, ik zie dat God kijkt naar het hart. En dat is denk ik wel heel mooi. En met dat vertrouwen ook te kijken naar de ramadan. Er zijn moslims die roepen oprecht tot God in deze maand. En ja, we hebben een God die antwoordt hun op zijn manier. En soms schakelt hij mensen in of wat dan ook. En wat het meest mooie is in dit verhaal vind ik, Cornelius heeft zijn droom nodig, maar Petrus ook. Daarna is het verhaal van het visioen. Dus misschien wij als christen, luisteraars, kijkers, hebben wij nog een zetje nodig om ook de stap te zetten naar moslims in onze omgeving. Want het is een bijzondere maand. Ja, want wat kunnen wij hiervan leren van moslims, hoe zij omgaan met de ramadan bijvoorbeeld? Nou ja, uiteindelijk is het is een stukje toewijding. En ik zeg, als het oprecht is, het echt een stukje toewijding aan God. En dan is een spiegel voor ons, wat is God ons waard? En ja, Jezus heeft nooit gezegd, wij moeten stoppen met vasten. Juist een oproep om te vasten. Nou ja, hoe doen wij dat? Zijn wij daarmee bezig? Kunnen wij ons iets ontzeggen voor God? Of vinden we dat heel lastig? Dus dat is in een spiegel. Want in Nederland gebeurt het natuurlijk niet zo heel veel meer, dat vasten. Ja, we hadden het net al even over, in moslimlanden houden moslims zich heel strikt aan. Wat betekent dat voor christenen in die landen? Nou, dat betekent inderdaad als christen met een moslimmeerderheid een land, zul je dus altijd in het je eigen leven kunnen volgen. En dan zie je vaak, de kerk heeft daar een eigen rol. Egypte, Syrië, Irak en dat soort landen. De christen leeft op zichzelf. Maar dat betekent dat je op straat niet kunt eten tijdens de ramadan. Dus het is volledig, die mensen zijn er volledig aan gewend. Ja, dat het hun positie is. Het is heel lastig, maar tegelijk is het ook weer niet heel spannend.
Ja, vandaag was er ook een aanslag op Koptische christenen in Egypte. Ziet u daar een verband tussen, die Ramadan en die aanslag? Dat zou kunnen. Ik las ergens anders, het kan nog meer gekoppeld zijn aan Hemelvaartsdag. Het waren misschien nog pelgrims die op weg waren naar een klooster in Zuid-Egypte. Dus ik denk dat we hebben kerst gezien, Palmzondag en nu Hemelvaartsdag. Dat lijkt me logischer. Tegelijk zie je religieuze spanning wel wat toenemen in deze maand. Ja, ziet u dat er inderdaad christenen meer zouden moeten vrezen voor agressie vanuit de moskee? Ik denk in Nederland sowieso niet. Daar is geen enkele reden voor om in deze maand bang te zijn. Vorig jaar was er wel een algemene oproep van IS van pleeg meer aanslagen in de maand Ramadan. Dat hebben we toen niet gezien in Europa. Ik denk uiteindelijk, angst hoeft ons niet te leiden. Ik bedoel, natuurlijk, er kan van alles gebeuren. Maar het gaat natuurlijk vooral om wat is mijn rol, wat is mijn houding naar moslims in dit land. Maar ziet u dan dat christenen wel meer, ja, misschien meer angst hebben of meer terughouden zich opstellen in die landen? Jawel, dat zal tijdens die maand, zie je wel dat moslims allemaal bij elkaar komen. En dat zullen christenen ook doen. Maar soms is er natuurlijk wel veel verkeer onderling. Maar dat zal in de maand Ramadan minder zijn als in de gewone periodes. Ja. Ja. Hoe gaan moslims met die Ramadan op het moment dat ze zich bekeren tot het christendom? Allereerst maar even in die moslimlanden. Ja, het zal daar betekenen als je als enige in een gezin tot geloof komt, op welke manier dan ook, en die getuigenissen zijn er, zul je waarschijnlijk doorgaan met de Ramadan. En zul je ook doorgaan, moskeebezoek, want het is gewoon not done in Saudi-Arabië of welk land daar dan ook, zeg maar, om daarmee te breken. Dus dan krijg je natuurlijk een soort geheime gelovigen. En dan, dat kan natuurlijk prima, denk ik, maar tegelijk is het wel heel makkelijk een gewetensconflict waar mensen in kunnen komen. Van ja, je zou vrijheid willen. Je zou denken, ja, maar dat vraagt God niet meer van mij. En toch, ja, je samenleving, je cultuur eist het van je om het toch te doen. Ja. Is dat voor moslims in Nederland dan makkelijker? Of eigenlijk bekeerde moslims, laat ik het zo noemen? Ja, als je mensen met een moslimachtergrond, christenen, zullen voor een deel in Nederland aan me stappen. Het kan. Tegelijk, als je natuurlijk echt in een familiesetting zit en familie vast, ja, wat ga je dan doen? En dat vraagt keuzes. En tegelijk, het is niet de belangrijkste keuze. Het gaat natuurlijk om wat, ja, hoe wil je leven met Jezus? Ja, u noemde het net al aan het begin, hè, dat er vaak negatief en sceptisch wordt gekeken naar deze Ramadan. Door Nederlanders, ook door christenen. Het wordt genoemd als het verleggen van het eetmoment. Hoe kijkt u daarnaar? Nou, ik zou het vooral heel op zich positief willen duiden. Ik bedoel, als je collega's hebt, als je kennis hebt of als je bezoek gaat bij vluchtelingen en je ziet dat deze mensen oprecht de Ramadan willen houden. Ja, ik zie er geen enkel negatief element in. Ik bedoel, natuurlijk, je kunt zeggen een vreemde manier van vasten, maar goed, het is hun manier. Dus ik zou kijken naar het hart. Ik zou kijken, wat zit hierachter? En ik zou dus inderdaad vragen stellen van, oké, wat doet het met je? En ook wel van, ik merk dat je het niet altijd even strikt doet. Wat doet dat met je? Want uiteindelijk levert dat wel weer angst op voor een God die achter je, die wel naar je kijkt. En dan hoop je, denk ik wel, of dat daag ik ook uit van spreek ook over Jezus. Dat wij naar God kunnen gaan op een hele andere manier. En dat vasten er wel ook in de Bijbel staat, maar niet om God te behagen, niet om ons te onderwerpen, maar veel meer om die verbinding met God sterk te maken. Ja, u zegt dus eigenlijk, praat erover met die mensen en stel ook vragen. Het vasten is natuurlijk best iets wettigs. Hoe kunnen we dat als christen laten zien dat het ook anders kan, naast het inderdaad vertellen hoe wij dat beleven? Nou ja, ik denk dat het goed is om als het over dit punt gaat, dat we gewoon de woorden van Jezus dus naast slaan en kijken, wat zegt Jezus over vasten? En dan is dat iets heel anders. Dan staat het in relatie met God. En ik denk ook dat je niet moet zeggen, christendom heeft geen regels. Want dat zou het tegenovergestelde zijn. Het gaat er juist om, wat doen regels met jou? En hoe is jouw relatie met God de Vader in een liefdesrelatie? En dat proberen te vangen in woorden en in daden. Ja, dus eigenlijk het contact met hun blijven zoeken en niet dat vermijden. Zeker het contact zoeken, ook in deze maand. Ja, ja. Want dat is openheid. En bid voor ze. Dat zal heel belangrijk zijn. Ja, Stichting Frontiers heeft een gebedsboekje voor de Ramadan. 30 dagen van gebed. Dank u wel voor uw komst naar de studio, Marco Vos van Stichting Gaven. Mocht u geïnteresseerd zijn in dat boekje, het is te bestellen op www.30dagen.nl. U bedankt voor het kijken. Maandag zijn we er weer. Ik wens u een heel fijn weekend en graag tot dan. Dag!